Een enorme zeecontainer op de Kornmarkt met een opvallende inhoud. Wat zat erin en waarom? Een herkwekerij is natuurlijk altijd een gevaarlijke plaats van delict. Je moet altijd heel voorzichtig zijn als je naar binnen instapt. Maar we hebben het meegemaakt dat er een kruipruimte was waar alleen een matje overheen lag. Je valt 30 tot 40 centimeter val je naar beneden heen en je komt vervolgens in een spijkerbedje wat we daar hebben, kom je terecht. Of je hebt een traangasgranaat, trek je los. Echte handgranaten hebben we al aangetroffen in herkwekerij. Een herkwekerij is gewoon altijd een gevaarlijke plaats van delict. Ongeveer 200 kwekerijen rollen we op jaarbasis zo'n beetje op in Twente. 3 tot 5 branden op jaarbasis. 10 keer dat de stroom in de hele straat afgesloten wordt. Wateroverlast hebben we, geweldsdelicten hebben we ten gevolge van hennepteelt. Dus dat is best wel heel veel. 95% van de gevallen wordt de stroom illegaal aangelegd voor de hennepkwekerijen. Als je alle stroom die gestolen wordt voor hennepkwekerijen, als je die bij elkaar op zou tellen, dan zou een gemeente als Den Haag zou een heel jaar kunnen worden voorzien van stroom. De slimme meters kun je wel heel veel uitlezen. Kun je wel zien of er een keer geknoeid is met de stroom, maar je kunt ook niet alles ervan aflezen. En dat mag ook niet in het kader van de privacy. Maar wij kunnen niet zo op informatie, die kleine informatie wat wij dan van de netbeheerder krijgen, een woning binnentreden. Wij moeten wel voldoende indicaties hebben dat er ergens het op geteeld wordt. En, Zou je kunnen zien aan stroomverbruik? Ja, nee, maar goed, dat wil dan niet zeggen dat er hennep geteeld wordt. Er kan ook wel een illegale sauna wezen, of er kan wel prostitutie bedreven worden, of noem maar op. Er kan zoveel gebruikt worden waar stroom voor nodig is. Wij hebben gewoon een 18-uurige of een 12-uurige cyclus hebben wij nodig. En als wij kunnen aantonen dat die er is, ja, dan kunnen we zeggen van hé, daar wordt inderdaad hennep geteeld. Of er zou wel eens hennep geteeld kunnen worden. Maar dan moeten we nog kijken met warmtecamera's of met een helikopter of andere indicatoren. Wel, afgeplakte ramen, sneeuw of geen sneeuw op het dak, netwerkstoringen. Ja, we moeten wel een aantal dingen hebben. Het moet wel opgeplust worden. Anders krijgen we geen machtiging van de hulpofficier van justitie. Als een burger ziet van, hé, er komen heel veel grote auto's bij ons in de straat, of vreemde gasten, of vreemde bouw- en showactiviteiten, of de ramen zijn afgeplakt, of er ligt sneeuw of geen sneeuw op het dak, stroomstoringen, wisselende schommelingen in de stroomsterkte, dat zijn allemaal indicatoren van, er zou wel eens hennep geteeld kunnen worden. En nou adviseren wij de mensen altijd van, bel misdaad anoniem. Dat is onze doelstelling ook, waarom we hier eigenlijk staan vandaag. Ja.